Goedenavond, dames en heren, en welkom op de nabeschouwing van de wedstrijd Waasland-Beveren Sporting Charleroi. Een wedstrijd geëindigd op 1-1. En bij ons uiteraard de coaches. En ik ga traditiegetrouw beginnen bij de bezoekende coach, monsieur Mazou. Bienvenue sur le Fétil et bonsoir. Votre opinion du match? Alors, je vais simplement parler de la première mi-temps. Je pense que on avait le match bien en main. Je pense que le fait de mener au score était mérité puisqu'on avait fait une première demi-heure assez cohérente avec des mouvements, des déplacements, des situations offensives, un but. C'est dommage qu'on n'ait pas mis un deuxième but avant cette mi-temps et rentrer avec 2 buts d'écart, ça nous aurait fait beaucoup de bien. Je pense que les garçons ont été très courageux, ils ont fait un gros match, surtout à 10 puis à 9. Je pense que ce point est amplement mérité en infériorité numérique. Après, en ce qui concerne la deuxième mi-temps, je vais me prénommer aujourd'hui Michel et j'espère que ça aura un impact la semaine prochaine et je vais simplement vous laisser l'analyse parce que je n'ai pas d'avis. Encore une question, vous êtes content avec la pointe? Non, on n'est pas content quand on voit notre première mi-temps et évidemment l'atmosphère et ce qui s'est passé en deuxième mi-temps nous a obligés à rester organisés, à rester un peu plus bas et à avoir moins de possession de balle. Oké, merci voor de réponse. Dan gaan we naar Yannick Ferreira, coach van Waasland-Beveren. Ja, ook uw analyse alsjeblieft. We zijn niet goed aan de match begonnen vandaag. Op geen enkel vlak was het goed. We komen dan normaal tegen zo'n goede ploeg kom je achter, dus we staan 1-0 achter. Het blijft op niks trekken, maar het blijft 1-0. Dus we waren al blij dat het maar 1-0 was aan de rust. En dan is er, voor de rode kaart, die valt denk ik in de 50ste minuut, heb ik vanaf de eerste seconde van de tweede helft een andere ploeg gezien. Een ploeg die er meer voor wou gaan, die meer wou vechten, die meer strijdlust had. En dan valt die rode kaart en hebben we de 40 minuten nog met 11 tegen 10 gespeeld. En we hebben jammer genoeg niet veel situaties niet kunnen creëren. We hebben sommige situaties niet goed uitgespeeld. En we komen nu op hetzelfde punt als dat ik al hier een paar weken achter elkaar heb gezegd. We hebben te veel gemist in de laatste derde. Gebrek aan efficiëntie, geen goede keuzes, laatste pas, voorlaatste pas, de juiste beslissing op het juiste moment, juiste positie kiezen, reageren net voor de verdediger en niet net erachter. En dat blijft onze pijnpunt. Dus we moeten daaraan hard blijven werken. En als wij die pijnpunten kunnen corrigeren, dan zit er veel meer in dan gelijkspellen. Dan zit er wel overwinningen in. Dus dat was een nieuwe situatie voor ons vandaag. Een hele helft zo met 11 tegen 10 moeten spelen. Maar we moeten leren uit die situaties. Ik blijf het ook herhalen en dat is absoluut geen excuus, dat zijn feiten. Het is een hele jonge groep die aan het groeien is. Sommigen ontdekken nog de competitie. We zijn nog maar 8 matchen ver. En voor sommigen is het iets helemaal nieuw. Dus we groeien, we focussen ons op het positief dat er is. En er zijn natuurlijk negatieve punten die eruit moeten, want op een zeker moment ga ik niet maanden en maanden hetzelfde elke week blijven zeggen. Dus we werken, we gaan onze fouten corrigeren en we gaan ons blijven bouwen op wat positief is. Ja, je zegt zelf dat de eerste helft niet goed was. Ja, hoe komt dat? Want het is een ploeg die dringend de punten nodig heeft. Je zou verwachten, de spelers gaan daar 200% voor gaan en dan zie je een eerste helft die niet goed is. Ben je dan kwaad of gefrustreerd? Nee, alle drie. Ja. Kwaad, gefrustreerd en ontgoocheld. En het is geen kwestie van niet willen of zo, het is gewoon een kwestie van, we komen aan op het veld en de tegenstander is gretig, want het is een goede ploeg met goede spelers. Het gaat snel, het heeft geregend, het gaat heel snel en we hebben precies moeite met alles. Op technische vlak, op mentale vlak, op vlak van keuzes. En dus ja, en ineens verandert het. Ik heb mijn hand bijna gebroken tegen het bord en ineens verandert het. Maar ik ga mijn hand niet elke week breken om iets te bereiken. Op een zeker moment moeten de spelers ook leren dat ze hun verantwoordelijkheden moeten nemen. En nogmaals, ik herhaal het, wij moeten positief blijven. We gaan misschien overmorgen lezen, Beveren kan weer niet winnen tegen 9 mannen.
terwijl we tegen 9 mannen maar 3 minuten hebben gespeeld. Ja. Maar oké, wij moeten positief blijven, moeten blijven bouwen. En het is frustrerend, sommige zaken zijn frustrerend. Zoals de laatste actie, als we de bal hebben naast hun baklijn, dat is ongelooflijk frustrerend. Verder blijven werken. Ja, laatste vraag. Ben je nu blij dat het dinsdag een bekerwedstrijd is tegen een ploeg die we op papier moeten aankunnen? Eerste overwinning misschien? Ik ben blij dat we een match hebben. Ja. Ik heb de match graag, want het is denk ik in de match dat ze het meest leren. Op trainingen zijn we veel beter dan tijdens de matchen. Als je sommige trainingen bekijkt, denk je van wow, wat een goede ploeg. Wat doen ze daar aan de voorlaatste plaats? Maar ja, dan is er de druk van de match en we moeten blijven leren. Als je ziet de stappen dat we gezet hebben sinds Zulte Waregem, nu 8 weken later, dat zijn ongelooflijke grote stappen. Maar het is nog niet genoeg en we moeten verder blijven doen. En nogmaals, het is een jonge groep die alles ontdekt en alles neemt tijd. Oké, dankjewel. Yannick Vrij.